Mannen, hoorden jullie die beat? Ging het door je aderen? Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing we will rock. Zijn dit de hits die je niet alleen onder de douche, maar ook op een andere plaats zou willen zingen? Dan is nu je kans gekomen. Doe iets met je lang gekoesterde wens. Ons koor gaat je hiervoor in de gelegenheid stellen. Gratis repeteren aan populaire nummers. En ter afsluiting een optreden op het podium met begeleiding van een heuse band. We gaan experimenteren met een nieuw geluid. En jij bent een van de enthousiastelingen die er een steentje aan kan bijdragen. Onder het motto We Will Rock You gaan we metselen aan een nieuw fundament. Heb je er zin in? Doe dan mee met Forever Young. En ken je iemand waarvan je denkt, dat is typisch iets voor hem? Deel deze clip of spreek hem erop aan. Voor iedereen die meer informatie wil, bel of mail